was 8 jaar zat ik achter de naaimachine. Nou, ik ben nu 78. Dus dat is een hele tijd geleden. Dat is al een hele tijd zo doorgaan. En altijd met plezier. Maar dus je hele leven in een naaimachine? Ja. Ja, Lievert. Ja. Ja. Ik kan wel zien hoe ik wat een naaldenkop had. Nou, dat krijgt op laatst, hè. Jij moet niet lachen hoor, jongen, achter dat ding. Een naaldenkop? Dat is niet Ja, mooi. niet. Een naaldenkop. Ja, naaimachine naalden. Ja. Ja, dat zie je. Dit is de punt. Ja, nou. Maar je bent 78. Waarom sluit je hem de zaak net gewoon? Ja, maar dan krijgt zulke mensen als Jim ook dit bij me. Die een beetje leuk met het oude horen kennen. Daar hebben wij verlet van. Wij kunnen net zonder mensen. Nee. Dan ben je weer wend, dus hele leven. Zeker Je weten. komt een hele hoop even binnen, even oude horen. Dat hoort er allemaal bij. Dus en dan krijg je een half uur zoet met een kop koffie. Lekkere koffie. Nou, zo. Ja. Beetje slagroom erop, verwen koffie, elite koffie. Dat zei hij altijd. En krijg je man dan je slagroom? Nee. dat mag je echt niet. Nee. Nee, Die dat wel. verbieden er maar geen soep, de Nee, slagroom en net lekker Dan moeten we hapjes. het niet doen. Nee. Nou? Maar ik wil echt een vrouw hebben die magert weer. En ik ben hier ouder als het zij is. En toen zij geboren is, ben ik bij haar thuis gekomen, dan ben ik bij de wiegste ingegaan. Heb ik nooit weer waar werd. Daar heeft ze kans. Ja. Een goeie of niet? Die hij wel is dit, is er zeker. Ja, nou. Ja, die heeft hij altijd. Ja? Deze, ja. Ja, hij vertelt Ja. wat van. Dit is zijn verste grap. Dit vindt hij machtig. Ja. En je maakt hem zo nou en dan wat in heel haar? Nou, af en toe. Af en toe. Oh, hij moet toen mij. Nee, over die Nee. zuster. Oh, hakkoud. Had ik al dat. Oh. Nee, we binnen. Daarvan mogen we niet klagen. Nee. Doen we ook niet. Het enige wat er jammer is, als je een verloren hebt. Hè? Dat pijn doet. Ja. Jouw zoon. Ja, En dat gaat nooit weer goed. Nee. Echt niet. echt niet. Nee. Maar, Even die stem even voor je. maar we hebben nog 3 kinderen. Ja. Nou, nog 2 jongens en een meisje. En Ja, daar hoor. hebben we ook een hoop genot van. Ja. Ja, Ja. zeker weten. Komen alle dagen, of ze bellen alle dagen. Ja, we hebben alle dagen contact. Zeker weten. Dus Maar- heeft de punten en je hebt de punten. Nou ja, Ja, maar toch? dat heet toch geen Of niet dan? Ja. Ieder het. Ons jongen, de oudste jongen, nou, die had vanmorgen de titel beld. Ja. Later telefoneerde ons Sarah, die zat in de auto onderweg. Autorijdschool had die. Ons meisje die Ja. had vandaag ook al 2 keer beld. Ja. Zo. Nou, daar moet je gelukkig met wezen. Ja. Echt. Dat is wel heel vaak, niet? Ja, Ja, zeker, maar dat alle ik dagen was, hoor. ja. Alle dagen. Kind kent zonder. Oh, dan moet ik ook nog eens bellen, hoor ik wel. Ja, wel bliksem, dat vinden ze vast wel mooi. Ja. Ja, we wennen die. Zijn dan? Oh. Met onze tandenbuurster. Ja. Wat verdikke, daar ben je niet veel goed in. Goeie. Goeie. Wat ben je onderaan? Ja, ik moest even naar de auto daar. En jou waar je hier? Ik was hier, ja. Wat een mooi huis, hè? Jawel, hè. We wennen in de gedik en we moesten hier een huis vinden en dat gingen we eigenlijk al op, jong. En toen we toen vonden we dit huis en dat weer dus een serendipity, dat is een ding wat je net meer op het dekje en dat vind je dan. En dan ben je een oogst aan mijn naam. Ben je altijd zo diepzinnig? Altijd, ja. Ja, meestal wel. En heb je daarom met een but? Weet ik net, misschien wel. Ja, ik weet niet dat ik groeit vanzelf, komt er samen uit. Ook niks aan te doen. Wat doe je ook voor werk? Ben je ook een bepaalde... Ja, ik ben dominee. Dominee? Ja. Ah. En dan een specifieke kerken dan Ja, nog? van minister Tjerken. Van de doopsgezinde gemeente Midden-Friesland. En wat is nou een beetje jouw thema? Nou, ik ga het graag over wat er in ons verhaal samen is in het bad. En wat wij daar nou als gemeente ontvangen kunnen om die verhaal nog een beetje beter te maken.
En wat maken we dan doen? Nou, en dat je een oren zou behandelen als dat je zelfs behandelen willen willen, dan zou de vrouw er ganz beter uitzien, dacht ik. Wat doe je oorstelende weken? Bij zieke mensen op bezoek gaan en bij andere mensen op bezoek gaan en dat is cursussen organiseren en cursussen niet aan. En dat soort dingen. En daar ben ik toch wel de hele week mee de wanden. Dus je bent altijd maar geloof dwaande. Ja. Ja, maar dat klinkt zo zwier. Altijd met geloof dwannen. Als soort gezegd werden, zou je oors net door als zwier zetter met het leeuw en de wanden werden. Zei ik nou, ik weer net. Ik kijk naar een soort nog in het leven. Het scheelt de helft. Ja, het scheelt de helft. En daar werd het een stuk makkelijker van.